En ben kapot, hè. Ja, je hebt de hele avond op hem moeten wachten, hè. Maar hier staat er dan eindelijk, hè. De bejaarde senioren prins Willem de 68ste. Is er nog niks gehad? Ja, dat betaamt me een prins. En een prins werd uit te delen. Die zijn lekker, die keukjes. Oh ja, dat vond je ze 55 jaar geleden ook al wie keukprins geworden. Hè? Ja, deze gaat bewaard, hè, dan nog gaat. Nee, maar even wegzitten, nee, maar dat vergeet je nooit dat ze prins wordt. Het wordt een heetste dag van het jaar, hè. 33 graden. Musje op het taak wisten nog niet meer hoeveel dat ze mush waren geworden. Maar ik hou het koel in de kamer, ik hou de vorst binnen. Ja, ik hou de vorst binnen zitten. Noem Willem Zetel proficiat. Hier zit gisteren als eerste uit de nood gekomen. Hier weer door zijn nieuwe bejaarde seniorenprinsen. Zeg, wie wil kandidaten oudste? Ene zeer dan. Ik zeg, meent ze dat? Ik zeg, maar wacht eens even als ze mij prins wilt maken. Ik zeg, wat kost dat allemaal niet? Dat gaat allemaal van de vereniging, zegt er alles. Kostuum krijgen van de oude prins, alles, zegt er. Ik zeg, maar die patch van hem, die wil ik niet. Moet hij met zijn vieze uit de vettige bril krijgen, kop ingezeten net. Hier, hagel nu. Half gezellig, hagel nu, ja. Ja, maar ik zeg, wacht eens even. Ik zeg, du bent me dat nu allemaal aan het verdutsen en doen. Ik zeg, maar de zuizende prins, die moet ook uitdelen en die moet trakteren. Ik zeg, als ik een rondje moet geven voor mensen wat dat kost, geheel. Nee, je zei al, voor dat vergoedreden, kreeg ik voor mij zo'n rolke consumptiebonnen, zei het er. Oh, ik zeg, dat is gunstig. Ja, wacht, zei het al, laat me goed kallen. Dat betaalt ze mij voor af, zei er, dat ze de ganse avond voor iedereen gezegd had. Ik zeg, de mensen het niet. Ik zeg, maar wacht eens even. Ik zeg, moet ik dan ook een prinses? Nee, zei er, maar ik zou me gewoon een nar pakken, zei er. Oh, ik zeg, dan bel ik met een vriendje even. Wacht even, dan veegt een oude lummeltelefoon. 070 Den Haag. Ik zeg, Geert. En op Willem, zegt Geert. Ik zeg, wil toen in een nar werden, ze willen mij prins maken. Kom, zet er toch even normaal, mannen.